Roger van Geluwe verblijft sinds enkele dagen in het klooster van Magdala in Ferté-en-Beau. Dit is een gebedshuis van de monastieke volgelingen van Jeruzalem. Van Geluwe mediteert hier en wordt ook begeleid door een psychiater. Gisteren vertrok de voormalige bisschop van Brugge van hieruit naar een hotel in de buurt om een interview te geven. Het werd een openhartig en lang gesprek. Maar vanmorgen had Van Geluwe geen zin meer om te praten. Integendeel. U bent op privaat domein. U hebt niet het recht hier te zijn. Wil je onmiddellijk weggaan? Maar we willen... Er is hier geen ingang. Bonjour. U bent op privé domein. Wil u gaan? Bonjour. En u hebt niet het recht foto's te nemen hier. Er zal een klacht ingediend worden. Wil u weggaan? Je hebt hier niks te zeggen. Roger van Geluwe lijkt zich niet bewust van de impact van zijn televisie-interview. Ook de andere kloosterlingen zijn geschrokken van de persaandacht. Wij heten iedereen welkom, zeggen ze, ook mensen die in het verleden in de fout gegaan zijn. Een van de volgelingen van Jeruzalem noemt Roger van Geluwe een heilige, aangezien hij zijn zonde bekend heeft. We hebben in de kranten gelezen waarover gaat. Ja. Maar personeel vind ik, hij is een heilig. Oké? Okay? Hij is gedaan, maar dat is nog wel in het leven. Maar iedereen is wat. En in vergelijking met de crimineel in de wereld. Het is niet zo erg, eigenlijk. De overste zit verveeld met de zaak.